Oké, hey, hallo allemaal, welkom weer bij Assassin's Creed 3. Even een kleine review of wat er is gebeurd, aangezien ik sta ineens hier en niet bij dat andere gebied. Ik wil voor heel Assassin's Creed 3 overnieuw mogen spelen, aangezien ik ben van schijf veranderd. Ik ben van mijn aanschijf is vernieuwd. Ik heb nu in plaats van 2 terabyte schijf een 3 terabyte. En ik heb dus ongeveer 500 gigabyte aan videofiles mogen verplaatsen. Dit is niet goed gegaan. Althans, niet voor 3 video's. Eén daarvan is deze aflevering. Hetgene wat jullie zien is opnieuw opgenomen. En in plaats van... dat komt gewoon in plaats van de oude video die corrupt geraakt is. Wat de andere video's die corrupt zijn geraakt heeft te maken met de serie hierna, Assassin's Creed 4 Black Flag. Die ik dus compleet overnieuw zal opnemen. Ik heb 18 afleveringen en aflevering 5 en 8 zijn corrupt geraakt. Ik heb geen paniek, dat spel neem ik compleet even nieuw op. Maar dit spel heb ik even compleet opnieuw mogen spelen, aangezien wat ik had gedaan, actueel, het punt waar ik was na de vaarlijn. Rough night, was it? He headed inland, took a ferry up the Charles River. I will need passage as well. Of course. Only say the word. Chasing Lee. Het punt is, op het moment dat je deze missie doet, op het moment dat je hem overnieuw doet in het spel, op het moment dat je echt selecteert via de enemies dat je hem opnieuw doen, ga je tot dit punt en niet verder. Dus je krijgt actueel niet de rest van het spel te zien. Dat is dus waarom ik alles overnieuw Dat is dus waarom ik alles compleet overnieuw mocht doen. Ik was er niet echt blij mee toen ik het merkte. Maar goed, ik heb het gedaan. Binnen 7 uur tijd of zo, of binnen 8 uur tijd. Een hel. Dat was geweldig. Voor mijn mond, alsjeblieft die chat. Dit is dus waar ik was. Al die dingen doe ik niet. Ik ga gewoon hier naar binnen. En ik ga gewoon op naar de cutscenes. Of cutscenes? Rending. De credits. Want zometeen krijg je nog een stukje van Desmond en daarna krijg je de credits. En dan heb je nog een paar ending missies die ik ook ga doen. Die heb ik vorige keer ook gedaan, dus ik kan niet anders. Daar zit meneer met de drank. Lee weet wat het over is. Drink al bijna rijden. Hij heeft echt iets aan het doen, dan maar gewoon. Hier wil ik niet tegenwerken. Rip Charlie, rip.
Why would they leave this behind? Long have we waited for you to return. You have done as we asked. You have succeeded. No! I have failed! My people are gone! Chased out by those who I thought would protect them! It is a trade, a sacrifice, and not in vain. For you have found it. This? Now you must hide it, where none shall think to look, and then in time, what once was, shall be, again. I do not understand. Nor need you. Only do as we ask. Then, you may do as you wish. But what of my people? You have saved this place, as was your people's purpose, and that matters most. It is not enough! It will never be enough. You strive for that which does not exist. Still, you have made a difference, and you will do so again. Remember, you must hide the amulet where none might find it. De zon kwam naar Davenport. Memory synced, sequence staff complete. Zo leuk, ik heb dit in 2 grote sessies heb ik dit kunnen doen. I know where the key is. Then let's go! Ik jullie Davenport. Oeps. Guess this is it. We're right behind you.
Oké, fun fact, er is een best wel pijnlijk moment. Je loopt er naartoe en dat is alles wat je te doen krijgt nog als Desmond. Daarna je grote cutscene die overgaat in de credits. En vervolgens ben je weer als, wat je nou? Scholar en dan ga je nog eventjes de laatste paar missies doen. Die hebben dan te maken met waar die familie van, nee niet de familie van de mens, met die de soort mensen van hem, en onder andere. En je ziet de Britten vertrekken. Uit mijn hoofd gezegd. Toen een paar weken geleden. Moment of truth. Goed, aangezien het nogal een vervelende cutscene is. Ga ik er niet bij zijn. Ik zal alleen nog bij zijn op het moment dat de laatste dingen beginnen, de credits. En op het einde van de credits ben ik weer terug. In ieder geval, op dat moment ben ik nog zin. Yes. Come. Here, at last. You know our story now. Of how we tried. Of how we failed. All our hopes extinguished. Save one. Your touch. A spark. A spark to save the world. Wait! Do not touch the pedestal. Minerva? You. But how? You left. You destroyed the device. Did you think there was only one? What the hell is going on here? You must not free her. Free her? Juno dwells within these walls, awaiting release. I will explain. While we worked to save the world, she sought instead to conquer it. She used our machines to set her plans in motion. Divination through numbers. There is a pattern to existence. To comprehend the calculations is to tame time. This was my focus. And so I built the eye to aid us. But she turned it towards her own ends. When we discovered her treachery, we put a stop to it. And then we left. But first we called to you, that you might try again. We thought it would be safe with her gone. Now I see we were deceived. She survived, she endured, and then she began to work. For centuries, Tinny and I walked the world, hoping to rekindle the spark of civilization. We shared what we knew as best we could. We were not the only ones, but for all the power we wrought, still death would claim us. But before it did, I would have one last look to know if we had succeeded. That's how you're here now? I had hoped you might find this place and finish our work. But it is too late. You and the Templars have squabbled over our refuse. You have wasted centuries, and so you have lost your chance. You cannot hope to stop the end now, Desmond. Only to survive. She's lying! Only touch the pedestal and the world will be saved. Better the world burn than she be loosed upon it. Is that so? Show him then. But he will not understand. It is complicated. It is... Show me. If you heed Minerva, the sun will have its way. The ground will crack and spit fire into the skies. All the world will burn. But this does not end the world, merely heralds its arrival. Darkness follows.
Then you emerge, resolving to lay a foundation that such a tragedy does not befall the world again. You will become a symbol to those who survive. Hope, knowledge, determination. You will inspire them to rebuild, to thrive once more. And as the world heals, so too will humanity. But you are just a man, frail and mortal. You pass from the world, leaving behind only a memory. A legacy. You will be remembered first as a hero, later as a legend, and in time, as a god. It is the cruelest fate to have written words that meant well and see them made wicked and unwise. What was meant to encourage life, used instead to justify taking it. And so now you see that what was shall be again. So tell me, how is this better? She would sacrifice you, sacrifice the world, for no other reason than to deny me vindication. They will enslave your kind, Desmond. Is this not why you fight? Is this not why you came here? To ensure more than just your race's future, but its freedom? What future? What freedom? Billions dead and the whole cycle begun anew? This world has known nothing but heartache and horror since we left it. Our gift to them, and you'd see it all returned. Enough! You must not do this. Whatever Juno's planning, however terrible it might seem today, we'll find a way to stop it. But the alternative, what you want, there's no hope there. If you free her, you'll be destroyed. It will happen in an instant. There will be no pain. You mustn't. It's done, Minerva. The decision's made. Then the consequences of this mistake are yours to live and die with. You need to go. All of you. Now. Get as far away from here as you can. Come with us. We'll find another way. There isn't time. Son. You know it's true. It's already started. I need to do this now. So go. Go! It's some sort of global aurora borealis. Never seen anything like this before. Eyewitnesses describe electrical storms and erratic displays of unusual weather. Residents are being asked to remain inside and wait for geological surveys are now reporting seismic activity throughout the Ring of Fire. Meteen zodra de credits over zijn, ben ik terug en dan vanaf precies en dan is het nou over. Voor Assassin's Creed 3 daarna begint Assassin's Creed 4 bij gelijk heel even nieuw. Oh yeah. Worldwide reports of blackouts and seems to be receding. Residual seismic and volcanic activity is being reported, but nothing approaching earlier levels. Obviously, it'll be a while before experts are able to assess the full extent of the damage caused by today's event. But it appears the worst is behind us. We'll be sure to bring you more as this story develops. It is done. The world is saved. You played your part well, Desmond. But now it's time that I played mine.
En dit waren de credits. Ik weet niet of het deze keer ook is gebeurd, maar de vorige keer waren er... was het gewoon het feit dat hij gewoon letterlijk aan het opslaan was tijdens de cutscene. Of tijdens de credits. Epiloog. Goed. Hoe zijn we het? Oké. Oké. Ik weet niet hoeveel Davenport-missies er open staan. Homestead-missies. Die ga ik allemaal niet doen. Zoals je kijkt heb je hier bij de frontier nog een vraagteken staan. Dat is gewoon even een missie. Ik ga proberen overal snel mogelijk naartoe te gaan. Want iets dat ik tijdens de serie ook niet heb gebruikt zijn van die renpunten. En dan bedoel ik eigenlijk eerder van je kan hier naartoe. Je kan heel makkelijk fasttravel naar alles zoals hier. Ik heb dat wat minder vaak gebruikt. En maar op het begin van die gebieden gebruikte ik ze niet meer. Alleen om tussen gebieden te wisselen. Bij de gebieden zelf heb je ook nog genoeg punten die je ervoor kan gebruiken. Oké, 2 van die missies. Eentje is hier. Officieel gezien ben ik in de eerste instantie een keer naartoe gerend. Nou, teleporteer ik gewoon. Nee, wat maakt het uit? Hallo? If you're hungry, I've extra. No, thank you. Where is everyone? Gone west. Been a while since they left. Seems some fella from New York was granted the land by Congress. What? Seeing it happen more and more. Government says they don't take land that's already owned, but How could this have happened? we're on our own now. No more merry English parts and labour, which means we gotta go at it ourselves. Gotta pay for it too. Selling land is quick and easy, not quite so nasty as taxes. And since some say they're what started the old war, ain't no rush to bring 'em back. Clever men, these new leaders of ours. They know not to push it just yet. Too soon for taxes. Too British. Thank you. Be safe.
Misschien trouwens dat jullie kunnen herinneren dat ik mijn NTL-lezing heb uitgezet. Nou, momenteel staat hij aan op volle kracht. Gewoon omdat dit het einde is. Ik zal het even een keertje laten zien. Dus voor mij staat hij aan op volle kracht. Ooit wel. Weet ik waar bezig ben geweest. Yep, NTL-lezing is eraan. En nu nog hier naartoe voor het laatste. En daarna krijg je alleen nog eventjes een dingetje dat te maken heeft met je map. Maar dat doe ik allemaal niet, want ik heb dus geen idee hoe dat werkt. Ik heb het even gezien en ik snapte er niks van. En dan ga ik er dus niet mee bezig gaan, want het is niet officieel gezien verhaallijn. Denk ik. Het kan best zijn dat het wel verhaallijn is, maar dan is het gewoon een stuk verhaallijn wat ik... meh. Oeh, daar kan ik niet makkelijk... Nou ja, nee. Niet standaard makkelijk naartoe. Ik zou weer daar op mijn af te moeten. Dat is dus van ik denk dat ik eigenlijk normaal gesproken niet heb gebruikt. Gewoon hier naartoe teleporteren. Maar dit heeft mij dus die compleet 7 uur aan tijd gekost. En het heeft veel tijd ervoor gezorgd dat dit makkelijker ging. Zoals je ziet heb ik ook al deze dingen gewoon niet gedaan. Ik ben niet met Davenport bezig geweest. Want het is tijdens dit dingen gewoon eigenlijk tijdverspilling. Ik wil gewoon snel mogelijk doorheen zijn. Ik wil het snel mogelijk weer van mijn PC afhalen. Want het heeft geen zin meer om hem op mijn PC te hebben. Dus alleen toen ik erachter kwam dat het dus was gebeurd, moest ik hem weer even erop zetten. En dat was in principe alles. Ik vind het trouwens leuk, want bij deze gebruik je nog echt de muisknop. Terwijl bij 4 black flag gebruik je linker shift om te rennen. Wat ik persoonlijk leuker vind, of beter. Dus kost me eerst eventjes ik heb ongeveer een uur de tijd genomen om ook een beetje mezelf te acclimatiseren met deze controls dan. Evacuation day. America has no need for your services, back to Britain in a box. Weg met de Britten. Death to the oppressor! Cut them down! Ik heb er geen missie tegen op mijn beeld staan. Die terug hier is. Terug in de frontier. Het kan ook zijn dat die in de andere stad is. Zwaar was ik net in New York, dus kan het best zijn dat ik nu naar Boston moet. Of andersom. Ik weet helemaal niet waar ik was. Ik ben het al lang weer vergeten. Ja, we gaan nu van New York naar Boston, letterlijk. Auw. En dan krijg je hier het laatste stukje informatie meteen volgens mij over die gedeelte met de map. Is lekker makkelijk. Ik vind het leuk hoe er eerst nog een missieteken staat en nu niet meer.
hoeft niet per se in Boston te zijn. Alhoewel, voor mij is er geen missie meer. Nope. Dan laat hij ook hier niks meer zien. Terug hier in de doen. Voor mij heeft dat te maken met die private locations. Ja, dat is dit dus. En ik heb dus geen idee wat te doen. Ik kan dus alleen plaatsen op de locatie van Connor. Ik heb geen idee hoe het werkt. In ieder geval, dit was dan weer deze keer. Dus gewoon alle laatste shizzle in de beschrijving. Want alle missies zijn klaar. Oh ja, het zit zo'n dingetje neer. Ik heb geen idee wat het is. In ieder geval, het is gewoon heel simpel dat is tot de volgende keer.